Dank u dat u ons vanmorgen opgewekt hebt en gemaakt. Dank u dat u ons vanmorgen bevoert in de heilige Vader. Om vanmorgen onder die tegenwoordigheid van de Heer. Vanmorgen te wees in die naam te verleden. Ons het vanmorgen van die Heer hier in die bediening van die ochtend. Een speciale oorlog van die Heer verkiest. En vanmorgen die Heer wil ons in tegenwoordigheid inroepen. Ons wil die vanmorgen verwelkomen. Ons wil die vanmorgen die Heer die gemeente beginnen. Om samen met ons in die dienst te bevieren. Ons wil vanmorgen bidden in naam van die Heer. Dat die elke plan van die boze macht vanmorgen zal cancelleren. Ons bidden voor die zouden met kracht van de Heilige Geest. Ons bidden de Heilige Geest vanmorgen zal triomferen. En onze tegenwoordige Heer. Neem gevangen ons gedachtes. Neem gevangen ons gevoelens. En Heer, dat u vanmorgen zal heersen. Heer, recht van die begin van die dienst. Tot wanneer ons in die programma zal afzetten. Zeg elke